Deze wereldtentoonstelling moest de veruitdrukking worden van de grootsheid van Frankrijk en zeker van de autoriteit van Napoleon III. Daarom is dit schilderij zo kenmerkend en zeker als Rossini zijn hymne aan Napoleon III et à son vaillant peuple er nog bij schrijft. Met een verwijzing waarschijnlijk naar Beethovens 1812. Toch wil ik nog graag even stilstaan bij de merkwaardigheden van dit schilderij. De ruiters gaan in galop en dat geeft een bijzondere dynamiek. Ook allen dragen het rode lint en dat is het kenmerk van ridder in de Légion d'honneur die zij gekregen hebben. Op de eerste rij van links naar rechts zie je Karel XV, koning van Zweden, Willem I, koning van Pruisen, Frans Jozef, keizer van Oostenrijk, Napoleon III, keizer van alle Fransen, Alexander II, keizer of tsaar van Rusland, Abdulaziz, sultan van het Ottomaanse Rijk en Leopold II, koning van de Belgen. 1867, wereldtentoonstelling van kunst en cultuur. Het had plaats van 1 april tot 30 november 1867, dus dat wil zeggen een duur van 217 dagen. En in tegenstelling tot Londen, toen was het maar 168 dagen. 52.200 exposanten, waaronder 15.969 Fransen. In tegenstelling tot in Londen waren het er maar 17.000 deelnemers. Tussen 11 miljoen en 15 miljoen bezoekers. Ook Londen deed aardig wat minder, die hadden toen 6 miljoen. Nu, hoe zit de onderverdeling eigenlijk in elkaar? We hadden enerzijds Champ de Mars en dan een agrarisch bijgebouw op het eiland Billancourt. Tournachon was toen 47 jaar oud. Om de kritiek in verband met het gebouw van de wereldtentoonstelling in 1855 weg te nemen, werd besloten een geheel nieuw gebouw te plaatsen, Le Palais Omnibus. Toch valt aan te stippen dat dat gebouw van 1855 toch nog een aantal jaren is blijven bestaan. De grootsheid werd ook weergegeven door de grootte van het gebouw. 135.000 ton staal, geassembleerd door 6 miljoen klinknagels. Het was 110 meter breed en 325 meter lang. En snel dat het werd gebouwd. Nooit was een beschaving erin geslaagd zo'n gebouw in 2 jaar tijd af te werken. En wat betreft de grootte maak ik graag eigenlijk de vergelijking met het Apple-gebouw in Californië. Het gebouw was straalvormig. Ieder land had zijn eigen segment. Rusland was dit jaar bijzonder prominent aanwezig. Maar niet alleen binnen viel er veel te zien. Tijdens deze wereldtentoonstelling werd voor de eerste maal het concept paviljoen geïntroduceerd. Toch zou ik een kleine kanttekening willen maken. Ondanks de opkomst van de fotografie werden in de kranten enkel tekeningen weergegeven. Nu, dat is wel logisch, omdat de reproductie van foto's enkel per stuk kon gebeuren. Het is enkel vanaf 1902 dat er foto's hernomen werden in de kranten. Vanaf 1860 gebruikten de tekenaars meer en meer de daguerreotype om op basis van de foto de tekeningen aan te maken. Vanaf dat ogenblik krijgen we meer en meer aanduidingen d'après fotografie. Een 1413 meter lange buitenpromenade, compleet met restaurants en attracties, omcirkelde het gebouw. Het gebouw werd voorzien van 16 kilometer waterleidingen en 13 kilometer gasleidingen
die langs 7 kilometer ondergronds galerijen slingerde, en 5000 gaslampen. Er waren meer dan 300 waterkranen beschikbaar voor exposanten en bezoekers. Een ingenieus ondergronds ventilatiesysteem door de hele wijk ademde de lucht van buiten in via roosters in de vloer. Voor de gelegenheid laat ingenieur Jean-Charles Alphand de top van de Trocadéro-heuvel aan de overkant van de Seine met de grond gelijk maken om de aarde te voorzien die nodig was voor de realisatie van de heuvels, rotspartijen en andere landelijke decoraties van het park. Ze maakten gebruik van de Trocadéro-site, ongeveer 35 meter hoog, boven het niveau van de Seine en de Champ de Mars, om een enorm reservoir te graven dat water onder druk zal leveren aan fonteinen, watervallen, kranen, wc's en zo verder. Het Zweedse café serveert Zweedse punch. Het Russische restaurant serveert caviar en rauwe zalm. En zo zijn er nog Italiaanse, Turkse, Roemeense, Marokkaanse restaurants, een café uit de Verenigde Staten, waar Parijzenaars samenkomen om ijssodas te proeven. In het Engelse café ontmoet goede smaak echte Britse chic en proef je pel el wijn sherry vergezeld van plakjes roast beef. 'S'avonds, wanneer het paleis de l'Industrie om 18 uur sluit, blijft de Champ de Mars open tot middernacht. En het wordt al snel de favoriete promenade van de Parijzenaars. Elke dag konden 80.000 bezoekers 74 kilometer overdekte of openluchtsteekjes in het park doorlopen. Tot voor deze wereldtentoonstelling waren cafés een mannenzaak. Slechts één café in Parijs, daar werd geschonken door dames. De schrijver Armand Carrel schreef: "De eerbaarheid van deze dames wordt beschermd door een dikke en niet te overbruggen toog." De grote innovatie van deze wereldtentoonstelling was dat de bediening van de bars en restaurants werd verricht door lokale schoonheden die vanuit het verre land werden aangevoerd. Het was een fenomenaal succes. Het probleem was echter dat deze dames opeens verdwenen. Elles font pchit. Bah, si vous me permettez cette expression. Eigenlijk is dat niet verwonderlijk, want deze etablissementen trekken een jong en rijk cliënteel aan. En het gebeurt dus dat deze vallen voor een serveuse en ze ontvoeren, niet in de echte zin van het woord, maar met instemming van de juffrouw die haar inkomen ineens ziet toenemen met tienvoud. En dit voor een kort verblijf met een gefortuneerde dandy. De geschiedenis verklaart ons evenwel niet of het gaat om prostitutie of van echte passie ontstaan in het turbulente leven van deze wereldexpositie. Het probleem is dat dit voor de eigenaar een ramp is. Het is een wereldtentoonstelling en dan komt er nogal wat volk over de vloer. En met de diensters die om de haverklap verdwijnen, u ziet onmiddellijk het probleem. Maar er is een oplossing. Ten eerste, Parisiennes in dienst nemen in plaats van vreemde meisjes. Minder exotisch, maar wel praktischer. En ja, de selectie wordt enkel gedaan op basis van fysieke kwaliteit. Bruin haar, goed voor Spanje, Portugal, Italië. Roshaar, Engeland of Ierland is uw bestemming. Blond, ja, zowat alle andere Germaanse en Noorderse landen. Ten tweede, het laten tekenen van een contract waarbij er een schadeloosstelling wordt geëist bij ontvoering. Indien de klant dus een meisje wil ontvoeren en zij daar niet nee op zegt, moet de klant een schadeloosstelling betalen. Maar na de wereldtentoonstelling moeten die brasseries sluiten. Toch hadden de eigenaars het goed begrepen. Laat meisjes in een bepaalde klederdracht de dienst doen en het volk stroomt binnen. Dit was het begin van de cafés met een vrouwelijke bediening, vooral op de linkeroever dicht bij de Sorbonne. Maar laten we terug naar onze wereldtentoonstelling gaan. Hier zie je een tekening van de inauguratie van Napoleon III, waar hij gefeliciteerd wordt door buitenlandse staatshoofden voor eigenlijke werk dat hij niet zelf heeft verricht. Zoals een wereldtentoonstelling betaamt,
zijn er heel wat nieuwigheden waarvan dat ik er een aantal ga belichten. Een heel merkwaardige constructie is de plaatsing van de Amedee, een vuurtoren van 56 meter hoog. Ze bouwden deze kopie, of beter een tweelingsbroer, van de vuurtoren die staat op het eiland Amedee in Nieuw-Caledonië. Zo tonen Auguste Denerouze en Benoît Coquerolles hun onafhankelijke duikersuitrusting en wonnen daarmee de gouden medaille. Jules Verne, die de tentoonstelling bijwoonde, ontdekte deze uitvinding met enthousiasme en rustte kapitein Nemo en zijn bemanning op de Nautilus uit met dit apparaat. Zijn roman, De 20.000 mijlen onder zee, werd voor het eerst gepubliceerd in 1869. Hij bracht hulde aan de uitvinders door deze naam te vermelden van deze duikersuitrusting, de Coquerolles Denerouze. De hydraulische, beveiligde lift bracht de bezoekers op een platform tot 19,81 meter hoog. Op 12 maart schreef een reporter: het grote succes van de velocipede bij de minder intelligenten van onze maatschappij heeft de ambities van de lift over het paard getild. Nu, deze lift had een mooi succes op de wereldtentoonstelling. Veel bezoekers, die vonden dat het bezoek aan de tentoonstelling van kunst en industrie eigenlijk een tijdsverspilling was, waren maar al te blij dat ze naar het dak van het gebouw werden gebracht om een goede pint te drinken. Verder in het artikel waarschuwt deze reporter dat de lift enkel een lokmiddel is voor appartementen met een veel te hoge huurprijs. Maar met veel geruis werd eveneens oorlogsmateriaal getoond, waaronder deze Krupp-kanonnen. Cynisch is evenwel dat dezelfde kanonnen een paar jaar later zullen ingezet worden om Parijs plat te bombarderen. De grote nieuwigheid van de tentoonstelling was het park. Alles was hier voorzien. De 9.062.965 bezoekers beschikten over alle moderne comfort, toiletten, rolstoelen, een postkantoor en een telegraaf en zelfs een kapper. Op een kinderdagverblijf kon de peuter achtergelaten worden tijdens het bezoek. De wandeling langs de paviljoenen die voor het eerst aanwezig waren tijdens een wereldtentoonstelling was voor de bezoeker een echte les in commerciële, industriële en morele geografie. En hoe kwam men naar de wereldtentoonstelling? Wel, per spoor. Met de koets. Te voet of met de fiets. Gedaan met de Darienne. Leve de Michodine. Courbet herhaalt zijn ervaring van 1855 en toont 100 schilderijen in zijn onafhankelijk paviljoen bij de Alma Rotonde. Dit keer volgt Edouard Manet door een paar meter verderop zijn eigen toonzaal te bouwen. Maar waar gingen die gekroonde hoofden allemaal naartoe, na de officiële plichtplegingen? Haha, naar Hortense Schneider. J'aime le militaire, j'aime le militaire, j'aime le militaire.